hier op de minutenbals. Nu ik goed studeer, nu zing ik niet meer vals. Ja, dank u wel. Dit weer de soundcheck, zo doen we dat. Meestal doen we dat achter de schermen. Ik vond het wel heel erg leuk om dat ook op televisie en op radio even iedereen mee te gaan. Ben je er klaar voor? Want dan starten we echt de muziekband erbij. Dan is het echt serieus. Martijn, Auks 1, krijg je meneer? Ja hoor. Ben je er klaar voor? Ja! Start de band! Do, mi, so, do, mi, so, do,